Ik ben Jean-Pierre van Limmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2021. Rian Snoeks. Luister naar de diepere zin. Ik breng mijn jeugdjaren door tussen beats en de inkt. Weet je mensen... Een hoop haar die op magische wijze een microfoon kan vasthouden. Shit, soms je verliest en je wint. Zie mama lachen door de tranen als een vier. Ik zeg tegen Rian, als je als witte rapper het wilt maken, dan moet je ofwel je gezicht vol tatoeëren voor je street cred, ofwel voor de rest van je leven keihard elke dag werken. Moet je eens raden wat die steenezel gekozen heeft. Elk evenveel, ik ben geen Stalin. Pop geen 7 pillen op een feest, ik wil een slaappil. Persoonlijk vind ik het goed dat hij het Nederlands zingt. Er is al Engelse brol genoeg. Wat de wereld nodig heeft is Nederlandstalige brol. Zoeken tot ik draad vind ik adem. Lucht in, tekst uit, moet weg en ik ben net thuis. Ondanks alles kwam en ondanks... Wat is dat trouwens met al die jonge gasten die willen zingen? Pak er dan niemand nog een gitaar vast? Lui. Velen wilden treden in mijn voetspoor. En ik haat het, maar die shit maakt mij gevoelloos. Sterk in mijn schoenen, maar dat moet zo. De weg verliezen is deel van de zoektocht. Velen willen treden in mijn voetspoor. En ik haat het, maar die shit maakt mij gevoelloos. Ik weet niets, dus ik weet iets. Had nooit...